Dat de helporganisaties haast net in Gorica actief binnen is net zo vreemd. De dwarpen hier binnen voor het grootste pad alleen nog maar rin bereikbaar. En de paden binnen smel en steil. Soms moet er oeren klommen worden om in het volgende plak te komen. Grote helporganisaties komen vaak net verder als een jeep haar brengen kan. De skeer in het dorp rondom het epicentrum is haast net te beschouwen. Mediatar, dit plak, dat stiert er middenin. Nou ja, er is net volle meer van oer. Haast alle hoezen beniest wat. En hulp is nog nauwelijks op gang komen. Zo slim is het. En zontje meesken weer om het leven komen. Stichting SNPN had zo'n squalen in dit gebied dit alle jaren in stwart als 4 beskeerdigen binnen. Door acties is er €230.000 bij elkaar hellen om ze weer op te bouwen. Nefs de stichting is een squalle volle meer als een mogelijkheid voor bijen om wat te leren. Wij vinden dus dat elke squal, of elk dorp een squalle heeft, weer te ben weer uit tak kennen, dan is een veilige plek. Tijdens de moeszomer, in alle ellende die ze hebben, maar kon jongen, maar kon weer wat leren. We zullen een prot traumatiseren ben, want de boetekant stralen ze dat net uit, want ze laat je toch een soort. Maar er gebeurt best wat in de gezin, want er is ook een soort jarmoede. De help van de Friese Stichting is wichtig. Maar hoe wichtig ook, het is maar een druppel op een gloeiende plaat. De grote helporganisaties hebben miljoenen te haar beschikking. Maar dat geldt, zullen er in deze zwiertroffen dorpjes volle meer bereikt worden kennen. Het zou mooi wijzen dat hulporganisaties dan ook eens een keer uit die jeep stappen en hier is mijn rechtszaak op en mijn smarge sokken omdat ze een paar dagen lang net verkeer kennen, onkomen te zien hoe slimmer het is en hier even de juist uit de mouwen stekken. SNPN wil heel graag met de grote organisaties geerwerken, maar op nota is dat net slagen.